Ja? Dat is met Pierre van Ook. Ja? Loeserie, waarom reageert ze niet meer? Ik geloof dat je de verkeerde voor hebt. Waarom reageert je niet meer op die sms'jes? Dat vroeg ik me eigenlijk af, onbeldig. Loeser, ik heb geen sms'jes, geen telefoon op sms'jes en zo gaat. Ja, maar ik heb er geen gestuurd met liefdesbetuigingen, maar je reageert koud niet meer. Ik heb niks van ze gaat. Ik begreep niet waarom je mij dan niet... Loeser, ik ken u niet. Je hebt de verkeerde voor. Ja. Loeserie, we hebben jarenlang contact met elkaar gehad, dus ik heb die ge-sms'd. Maar nee, met wem spreek ik dan, hè? Pierre van Ook. Nee, dat ken ik niet. Oh, dan gaan we net doen of ze mij niet kent. Nee, ik ken die Nou, niet. dat zou zo waren. Nee, Loeserie, ik heb die 10 sms'jes gisteren nog gestuurd. Met liefdesbetuigingen Nee, word ik Loeser, allemaal... er hoort me geen liefdesbetuigingen te sturen en er hoort me helemaal niks te sturen. Want ik ben getrouwd en ik wil er allemaal niks van Oh, maar weten. dat maakt toch allemaal niks uit? Ik hoor van dik. En dat heb ik die allemaal in een sms'je gezet. Er hoort me helemaal niet van mij te horen. Want Ik hoor van dik. Ja, Loeser, hey, ik hang op de groetjes. Ik hoor van dik.